Ja, goedemiddag op deze vrijdagmiddag. Een nieuwe gouden sambafoon die we vandaag weggeven in de gemeente Bezel. Dat hadden we al bekendgemaakt. En je ziet het. We kunnen ver weg kijken. Beveiliger Twan is ook weer van de partij. Je ziet hem daar staan met zijn gouden koffer. Maar waar ergens dan in de gemeente Bezel zijn we op deze vrijdagmiddag? Dat is de grote vraag. Er wordt veel gespeculeerd op deze vrijdagmiddag via de livestream. Het is ongelooflijk hoe snel er weer iemand ter plaatse is. Goedemiddag meneer. Kom er even bij, zou ik zeggen. Ja. Waar komt u voor als ik vragen mag? De sambafoon, de gouden sambafoon. En hoe wist u waar wij ergens zouden staan in de gemeente Bezel? Een gelukkig momentje voor na te denken. Ik denk, rij er gewoon naartoe. En ja, gewoon een gelukkige gok. Ja, echt puur een gok. Ja, puur een gok. Niet achtervolgd of zo, want dat is de afgelopen weken natuurlijk veelvuldig gebeurd. Nee, zeker niet. Ik ben er gewoon naartoe gereden. Ik zag er een paar mensen staan en ik denk, hier moet ik zijn. Waar staan we precies? Weet u dat? In Bezel. Dat weet ik. Ik kom verder, ik kom zelf uit Bijlveld. Dus, Meerlerbroek heet het hier zo, het gebied waar we staan. Beveiliger Twan zie je ook hier staan. Ik ga zo meteen aan je vragen. Wat is je naam trouwens? Jimmy Jacobs. Jimmy, ik ga aan jou vragen wat het codewoord is. Dan gaat Twan die koffer openmaken. Zit daar een check in, dan ben jij de winnaar. Helemaal goed, dankjewel. Wat is het codewoord, Jimmy? Hier is zitting. Twan, maak die koffer open. We gaan kijken, Jimmy, of jij de winnaar bent van die gouden sambafoon op deze vrijdag. Je ziet hem komen, de cheque, €1000 vastelovenstegoed. Jij bent de winnaar van die sambafoon. Zeker, dankjewel. Dat is heel mooi. Daar kunnen we wel mee. Wat ga je ermee doen? Dat mijn vrouw wel gelukkig maken. Dan kan ze wel wat spullen kopen. En ja, bier drinken denk ik, hè, met vrienden. Dus het gaat zeker goed komen. En waar ga je de vastelovend vieren? Een Bijlveld en een Tegelen. Dus dat wordt even uitdaging waar het uitgegeven wordt, maar dat komt goed. Een stukje hier vandaan in ieder geval. Ja, dat wel. Ja, een stukje. Klein stukje maar. Leuk. Nou, fijn dat je hier als allereerste ter plaatse was. Ik kijk heel even achter, maar er is nog verder niemand die het goed gegokt heeft. Dus je hebt echt goed gegokt. Ja, dankjewel. Goed zo. Super. Fijne vastelovend alvast. Dankjewel. Komt goed. Ja, de gouden sambafoon dus weer razendsnel eigenlijk met heel weinig in beeld was gegokt waar dat we zouden staan in de gemeente Bezel. Jimmy, ik zie hem trouwens staan. We moeten niet vergeten dat je hem ook nog even pakt natuurlijk, want dat is waar het om gaat. Je mag hem ook echt houden, dus pak hem vooral, zou ik zeggen. En hij is zwaar, dus pas op, het houdertje mag je ook meenemen. Hoe voelt hij? Zwaar, maar wel fijn. Leuk. Gefeliciteerd nog. Dankjewel. Maandag, nieuwe ronde, nieuwe kansen voor die gouden sambafoon. In welke gemeente we zijn, dat hoor je maandagochtend. Ik kan alvast verklappen dat dat de regio Midden-Limburg is waar we maandag zijn. Maandag dus, nieuwe ronde, nieuwe kansen voor die gouden sambafoon en €1000 vastelovenstegoed.